Handleidingsvideo Beam. Je gaat naar de app en dan zie je al Beam in. Als de Beam online staat, dan kun je dit zien, anders staat hij offline. En dan wordt het hier weergegeven met offline. Ik druk op Beam in en dan gaat nu verbinding maken. Zorg wel dat je internet hebt, anders doet hij het niet. En nu zie je de plek waar de Beam staat. Maar hoe bedien ik hem nou? Je moet zorgen dus dat je zelf in beeld bent. Mijn collega komt ook even in beeld. En op dit onderste scherm bedien je hem. Hier zie je ook zeg maar de vloer. Dus let er goed op dat je op de vloer nergens tegenaan rijdt. En hier zie je de bovenkant. Dus je hebt echt een heel breed beeld van wat je kan zien. Ik zet mijn vinger op het scherm. En ga naar voren om de Beam naar voren te laten gaan. Je ziet ook eigenlijk het pad waar hij naartoe gaat met de blauwe strepen. Dus nu draai ik. En hoe verder je je vinger naar voren zet, hoe harder die gaat. Ik rijd dus nu een rondje. En ik ga even terug weer naar het oplaadstation, zodat je ook kan zien hoe je moet parkeren. Dit is dus met de mobiele telefoon. Met de laptop gebruik je eigenlijk gewoon de vier pijltjes en dan gebruik je de P voor parkeren. Moet je zorgen dat je het oplaadstation weer in beeld ziet. Nou hou ik gewoon mijn vinger op de Beam en gaat hij automatisch in parkeren. Dus het maakt niet uit hoe slecht je in kan parkeren, want dat is hier helemaal niet nodig. Dat doet de Beam lekker zelf, heel handig voor mij. Dan nog een paar knopjes. Als ik op het scherm klik, dan zie ik hierboven een aantal knopjes staan. Hiermee kun je het geluid aan en uitzetten, de microfoon aan en uitzetten. Hier verandert het beeldscherm van. Eigenlijk zou ik dat niet zozeer gebruiken. Op pauze zetten of als je klaar bent, ophangen.